Gevolmachtigde minister van Nederlandse Antillen, de heer Convenencia, directeur van het Antillenhuis, de heer Candelaria, dames en heren, buon tardi, goedemiddag. We zijn vandaag getuigen van een heugelijk feit en een bijzonder feit ook, want ik heb nooit eerder meegemaakt dat een presentatie van een tv-omroep, CQ een internetsite, op 2 plekken op dezelfde dag gepresenteerd wordt. We komen allemaal hand over kop van de Tweede Kamer vandaan, waar net ook een presentatie is geweest. Bijzonder natuurlijk, en eigenlijk kan alleen Tico Vos zoiets voor elkaar krijgen. En nu hier. Nou, vooral een dankwoord naar onze gevolmachtigde minister van de Nederlandse Antillen en directeur van het Antillenhuis, dat wij hier vandaag aanwezig mogen zijn om deze presentatie te hebben en vooral ook te vieren samen met elkaar dat wij eindelijk een podium hebben waar we met elkaar alles wat we doen en vooral de goede dingen die we doen kwijt zouden kunnen. Dus vanaf nu al een felicitatie richting Tico en zijn team dat dit kan. En dat is niet zomaar gegaan. Ik weet hoeveel zweet en tranen het hem gekost heeft en ook zijn team om het voor elkaar te krijgen. Maar het is eindelijk zover en het gaat nu echt gebeuren. De wereld weet vanaf vandaag dat NOS TV er is. Van verzuiling naar diversiteit in het Nederlands omroepbestel. Je kunt zeggen dat grofweg tot ongeveer de jaren 70 van de vorige eeuw nog sprake was van een relatief sterke verzuiling. De opdeling van de Nederlandse maatschappij op grond van geloofsovertuiging en of maatschappelijke opvattingen. Iedere stroming had daarbij eigen organisaties op alle terreinen van het maatschappelijk leven. Politiek, vakvereniging, onderwijs, gezondheidszorg, jeugdbeweging, sport en natuurlijk ook de media. Er waren 4 hoofdzuilen. De katholieke, de protestant-christelijke, de socialistische en de neutrale, die door sommigen ook de liberale werd genoemd. Tussen de zuilen bestonden strikte scheidingen, maar op veel gebieden, en zeker op politiek terrein, was er sprake van, en je kunt bijna zeggen, gedwongen samenwerking. De verzuiling is vandaag de dag zo goed als verdwenen, hoewel een aantal restanten van de verzuiling nog steeds bestaan, zoals juist bij die publieke omroepen. In de loop der jaren hebben we gezien dat er meer verscheidenheid kwam in de wereld van de omroep. Velen van u herinneren zich waarschijnlijk nog de piratenacties van Veronica. Later volgden ook andere organisaties die soms bijna letterlijk binnendrongen in omroepland. De afgelopen maanden zijn we doodgegooid met reclame van allerlei organisaties die zich ook een plek wilden verwerven in de blijkbaar lucratieve wereld van de omroep. Steeds meer mensen blijken de behoefte te hebben aan een omroep die juist dat andere laat zien en horen, waar bij de gevestigde omroep weinig of geen plek voor is. Uiteindelijk gaat het namelijk toch altijd weer om die vermaledeide kijkcijfers. Daarmee word je als omroep afgerekend en dat bepaalt of bedrijven van zich zullen aanmelden voor het plaatsen van advertenties en of mensen zich zullen melden als lid of juist bij je weglopen. Met het inkleuren van Nederland zagen we dat de omroepen ook meer kleur kregen. Na de komst van de Indische en de Surinaamse toko's, de afhaal-Chinezen en de minaretten, zagen we dat nieuwe Nederlanders, hoewel met moeite, zich ook een plek verschaften op de buis en via de radio's tot ons kwamen. Naar verhouding is dit echter, naar mijn gevoel, nog steeds te weinig. Zeker wat betreft Antillianen. Er zijn lokale initiatieven van Antillianen in het land die wat zenduren krijgen bij de radiostations en bij een enkele tv. Dus de tijd is echter vaak te kort, waardoor de contacten vluchtig zijn en niet beklijven. De droom van Tico Vos is om aan alle Antillianen een podium te geven, zodat ze de wereld kunnen laten zien wie ze werkelijk zijn en wat ze allemaal kunnen doen. Als opstapje via internet en RTV 7, maar met het belangrijkste doel de landelijke tv te veroveren en dan de Antilliaanse Oceaan over te vliegen naar de West-
en de rest van de wereld. Het zal u ook opgevallen zijn dat de Antilliaan de laatste tijd bijna niet meer in de media voorkomt. En hoe komt dat? Er is namelijk een groter monster, een negatiever onderwerp om te melden, en dat is de financiële crisis. En elk nadeel heeft een voordeel. Maar het is toch wat dat wij blij moeten zijn met de financiële crisis, omdat op die manier de negatieve aandacht van ons en onze mensen wordt afgewend. Eigenlijk moet ik zeggen, van die 10% of minder, die nog geen plek in de maatschappij heeft weten te bemachtigen, en dan maar op een negatieve manier om aandacht vragen. NOS TV wil laten zien dat ook de Antillianen in Nederland vooral positief bezig zijn. Binnen de eigen groep, maar ook outreachend en participerend in de Nederlandse maatschappij, waar ze zich onderdeel van voelen. We kennen onze verantwoordelijkheid en nemen die ook. We zijn zo vaak op onze plichten geattendeerd en deze zijn ons ook zo vaak voorgelezen, dat we die ondertussen ook wel kennen. Door ook onze rechten te kennen, worden we steeds completer en daarmee ook mondiger. NOS TV wil daar de uitlaatklep voor zijn. Niks slachtoffer meer zijn. Niet meer alleen in de criminele hoek gedwongen, niet meer de last op de Nederlandse schouders en het ondergeschoven kind. Nee, proactief en in balans, met veel aandacht voor de vele goede zaken, zonder de ogen te sluiten voor de zaken die beter kunnen en natuurlijk ook moeten. En dit alles vooral samen, binnen de diversiteit van onze eilanden en natuurlijk ook Nederland. Op het logo van NOS TV ziet u dan ook 7 vogels. Wat zal de 7e vogel toch zijn? Ik wil dan ook eindigen met een volzin die het fundament van de oude Antillen verwoordt. En waarvan ik hoop dat het ons zal blijven inspireren om vooral in onszelf te geloven, maar ook oog voor de ander te hebben en deze indien nodig de helpende hand te bieden. En dat luidt: steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. Ik wil het woord nu geven aan onze gevolmachtigde minister. En daarna wil Tico nog een en ander aan u kwijt, waarna we een presentatie zullen krijgen van de site van NOS TV. Meneer Combinatie? U wil eerst Tico voor laten gaan? Natuurlijk. Alsjeblieft.